Tomorrowland. Ik heb er fucking veel zin in en ik ben helemaal strapped up om te gaan, man. Helemaal voorbereid, afgelopen dagen goed geshopt. Ik zal nu met jullie de outfits delen en natuurlijk wat het thema was van het feest. Ja, dus het Tomorrowland thema is dus lijf. En wat kan je dan dragen? Nou ja, goed. Brazil roll revolve around life. In a story set in a mythical realm of bla bla bla. Dus het thema is vooral groen, kleuren, mooie dingen. Gewoon, ja, het leven toch? Dus planten, dat soort zaken. Dus wat ik heb gehaald, dames en heren, is het volgende. Zombie-patas. Alsof ze uit de motherfucking graveyard komen gekropen. En natuurlijk black on black on black. Eng. Boos, boos, boos. Alternatieve Tory. Hoe bedoel je het leven? We zijn daar om stuk te maken. Snap je wat ik bedoel? Eng. Ik denk toch niet dat ik met een motherfucking plant op mijn rug ga lopen, Martini? Nee, dat doen we niet. We gaan daar brokkel maken. Zombie patas en all. Let's get it. It is what it is. Damn, het geluid zal een beetje kakka zijn door de wind en zo. Maar ik probeerde hier zeg maar een uurtje of 1 te zijn. 1, 2. Het is 4:30. Ik stap nu pas. Moet ik lopen richting dat festival. Ik denk dat daar staat dat ik nog zo'n 500 meter te gaan heb. Hele torio. Nou ja, laten we hopen dat het daar tenminste leuk gezellig is. En dat ik wat minder lagen aan moet. Ik heb nu echt elke laag aan en ik heb nog een vest bij voor de zekerheid. Ik moet zeggen dat het nu wel meevalt, maar het zonnetje is er niet, man, kan ik je vertellen. Gelukkig regent het niet, dat was helemaal fire geweest, maar oh ja. Ik ben eindelijk binnen. Ik wilde er 1 uur zijn, het is 5 uur. Er wordt ook net van artiest gewisseld volgens mij. Damn, gewoon. Ik ga nu kluisjes zoeken, ik wil de toko dumpen en dan gaan we even offline, man. Ik weet ook niet of ik het ga filmen überhaupt. Want ik wil gewoon hier zijn, toch? I ain't gonna lie to you, life's been fucking lifing. And I need a night or two to get me unwinding. I feel like I'm stuck in cycles every day. Come and get me out this loop. So just switch it up for me. It's time to get loose. If we disconnect, we ain't gotta be aligned. We can redirect everything that's on our minds. Let it go. Change up your frequency and you'll see how easily you'll disconnect from everything that's on your mind. Where's my fucking lighter crew? Put 'em up high then. Now's the time to raise the roof. We don't need the fighting. When we're getting stuck in cycles every day, we know how to make it through. So just switch it up for me. It's time to get loose. If we disconnect, we ain't gotta be aligned. We can redirect everything that's on
keep a secret? Oh, won't you stay for a while? Show me Douglas, baby, show me deepest. Oh, won't you stay for a while? I'll take you on a ride if you can keep a secret. Oh, won't you stay for a while? Show me Douglas, baby, show me deepest. Stay a while, and I'ma make it worth your while, worth your while. Stay a while, and I'ma go the extra mile, extra mile. Boy, if you wait until the lights go down, I got some tricks that I have you screaming out. So stay a while, and I'ma make it worth your while, worth your while. Oh, won't you stay for a while?
was the last track of the day, was Sunday's day of Tomorrowland, this beautiful festival that they create here in Brazil. We love you, take care, see you next time, obrigado! Zo, er waren wel wat komische momenten daar, man. Ai, ai, ai. Ik zal later denk ik even goed het verhaal vertellen, maar er is zoveel om te vertellen ook. Wat natuurlijk helemaal niet op camera staat, want je mist zoveel, terwijl je weet ook niet zo goed wat je nou moet vastleggen. En in de momenten die echt het leukst zijn, dan ben je natuurlijk niet aan het filmen. Ik heb het op de dag 3 heb ik het wel geprobeerd wat meer mee te nemen, maar ja, het is gewoon 3 dagen lang, dat is echt lang. En ik dacht eerst van wow, ik vind het geweldig dat het niet ophoudt. Maar gisteravond, toen was ik wel blij dat het stopte. Damn gewoon. Dit gaan we echt nog een keer doen. Wel beter voorbereid met sommige dingen. Toch wel de investering waard. Want het was dan wel gruwelijk duur om bepaalde dingen te doen. Maar als je dat gewoon op tijd regelt. En Brazilië is een toplocatie hoor. Wauw. En ik ben niet in België geweest, dus ik kan het niet oordelen daar. Maar Brazilië, zeker het herhalen waard. De Alto Cero voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. Damn, ik heb zoveel te vertellen. Ik zou gewoon niet weten waar ik moet starten, man. Het festival, hoe ik het heb ervaren, hoe het is gegaan, wat ik heb meegemaakt, hoe mijn hele planning is gegaan, wat ik nu dan ga doen. Damn. Maar ik ga nu eerst ontbijten. Ontbijtje fixen en dan ben ik van plan om mijn hele verhaallijn te vertellen. Maar ik moet nu dus ook nog 3 of 4 uur in de taxi naar een andere spot in Brazilië. Wat eigenlijk spontaan ontstaan is. Want die 4 mensen met wie ik op dat festival was, wat Argentijnse mensen. Die zeiden van, joh, kom anders gewoon mee naar de volgende spot. We zijn daar 3 dagen, maar ik ben dus wel een dag even zelf op mezelf gaan slapen, want ik was kapot. Kapot, verrot. Ik moest echt in mijn eigen bedje, even niemand, niks, niemand. Nou, dat is ook fout gegaan. Ik toch weer met een meid beland. Echt chaos op chaos op chaos. Maar ik klaag absoluut niet. En ja, ik moet straks gewoon de hele storyline vertellen, maar dat is het beste.